Hoeveel studenten daar correct mee te krijgen is net duidelijk. De NHL-hogeschool had begin dit jaar haar studenten informeerd door de nieuwe maatregel. En verneemt dat dat wel vertuten docht. Die zijn wat harder in ieder geval met hun afstudeerprogramma en begeleiding aan de gang gegaan. En die zijn nu afgestudeerd dan wel zijn met de laatste loodjes bezig. Dus wij verwachten wel een percentagegewijs hoger percentage afstudeerders dit jaar. Maar op het eerste verkiezingsdebat juster in Utrecht roept CDA-verjongeman van Haarsma Buma dat het CDA net meer achter de maatregels zit. De langstudeerboete gaan wij weer afschaffen. De langstudeerboete wordt afgeschaft. En dat betekent dat er geen meerderheid meer is voor de maatregel die het op 1 september ingaat. Goed nieuws voor een soort studenten. Zei ik voor Tom Ravensloot, student Communication en Multimedia Design onder NHL. Ik ga een verkeerde opleiding kozen. Ik had 2 jaar op een hogeschool zitten en daarna pas de beslissing nam om deze opleiding te gaan. En nou heeft studievertraging. Ja, klopt. Ja. Ik zit nu op 4 jaar hier en ik zit nog maar 2 jaar op de opleiding. Dus daar komen we net meer onderuit. En dat zou nou een boete budgetten van €3.000. Een flink bedrag voor een student. Hoe was dat bij elkaar krijgen? Weet ik nu net. Had ik nou net toen toch dat is ook niet tijd van. Volle werkje denk ik, maar dat is ook wel billy en mateuren. De nieuwe discussie roept een soort vragen op. Dat is in eerste plaats natuurlijk lastig voor de studenten. Dus ook heel lastig voor de mensen bij ons in huis. Decanen of mensen die voorlichting moeten geven. Maar ook de docenten die de studenten begeleiden. Omdat het wel heel lastig is om bij te houden wat gaat er nu werkelijk gebeuren en niet. En wat is nu al afgeronde wetgeving. En het is lastig voor mensen om hun plannen te maken. Het afschaffen van de langstudeerboete zou echt goed nieuws wezen voor deeltijdstudenten. De meeste studeren naast een baan en redden het daar terug vaak net op om de studie binnen de stelde tijd uit te krijgen. De NHL-hogeschool had daar terug volle minder aanmeldings voor deeltijdopleidings.